Els was jouw laatste duet met Stefan Storm. Ja. Nu heb je voor mij een heel bijzonder iemand meegenomen, of niet? Ja, heel bijzonder. Dat is mijn neef. Hij is eigenlijk pas 13, maar niemand wie dat natuurlijk ziet aan hem. Maar het is een neefje van me en hij kan geweldig zingen. Van wie heb je zingen geleerd? Ja, gewoon een beetje van hier en daar, van de familie. Ja, Is Els nou ook een beetje een voorbeeld voor je? ja, heel veel. Ja, die hebben me van kinds af aan wel een beetje leren zingen. Heb je dan ook een hele grote droom om later in de Arena of in het Gelredome of in Ahoy te staan? Dat is echt mijn grootste droom, bekend te We gaan worden. voor Ahoy. Ja. We gaan voor Ahoy? We gaan voor Ahoy. Echt wel. Hij doet het hartstikke goed. Echt vandaag ook de opnames voor de clip en alles. Het is allemaal de eerste keer voor hem. En ja, het is allemaal spannend. Maar het gaat helemaal geweldig. Echt super. Ja, Westendorp, de hele sfeer is goed. En je kan hier lekker skiën. Het apres-ski is goed. Gezellige mensen. Als je naar Oostenrijk gaat, moet je echt naar Westendorp komen. Het is gewoon super. Nou, ik moet zeggen, dit is voor mij wel de eerste keer dat ik op de feestweek sta. Maar het is wel iets bijzonders. Als je daar naartoe gaat, dan weet je zeker dat je een geslaagde vakantie hebt. Want het is helemaal geweldig. Ja, want als artiest zit je ook midden tussen je fans eigenlijk. Ja, de fans kunnen gewoon lekker mee. Dat is ook zo gezellig, want overal ben je aan het skiën en dan kom je ze tegen. Hey Els, weet je wel. Dus ja, het is hartstikke leuk. Nou, we zijn met heel veel dingetjes bezig. Ik kan er nog niet te veel van zeggen, maar in ieder geval voor de zomer komt er een nieuwe plaat uit. En dan gaan we knallen. Ja, een nieuwe plaat, is dat een nieuwe single of is het een hele nieuwe cd? Er komt eerst een nieuwe single. Laten we het daarop houden. En jullie duet, komt dat ook op single uit? Nou, dat weten we eigenlijk niet zo. We hebben dit opgenomen. Het is eigenlijk meer een ideetje van mezelf. En ik heb het liedje geschreven. En ik vond het zo leuk dat Willem dat wilde doen. Maar de reacties van de mensen zijn zo overweldigend. Dat ze echt zeggen, oh, dat liedje, dat is een super liedje. Dus we weten het eigenlijk nog niet.